staan op het podium, maar de man van Avonturier en Veeboer. De naam is Karre Veeboer. Oh nee, Karre Avonturier. Nee. Karre Avonturier en Piwi J.A. Aag Veeboer. Dat klopt, dat ben ik. Dat wist ook. Ja. Gewoon een prachtige artiestennaam. Ja, dat is er wel meer. Dat is meer, mensen vragen wel eens hoe komt het erom, maar het is echt een kwestie van hoe komt het weer uit. Ik ga hem net zelf betocht, lik het erop houden. Zullen wij het maar gewoon op Wouter en Johannes houden? Dat is me goed. Johannes praat voor hemzelf. Oké, je hebben 3 kwartier optreden. Het optreden wie een beetje letter als plant. Wat wie in de problemen? Nou, bij u is net. Alleen wie gewoon een jaloeren van tevoren even het spulje in de cel brengen. Maar ja, Pieter Hulker die het verderop bij. We konden het niet zien. Dus wie we wel op tijd. Alleen nog door die blikken in het programmaboekje die fout. Bij alle bands, de tussencontroles een jaloeren schoft, voorop en opbouw. Van het Van Eck die het correct West had en die het commercieel. En bij u weer maar een kwartier, dus dat is even een verzin van een organisatie. Dus het lijkt net aan u, want we zijn altijd één plug en spelen. Ja, hoewel dit wel wat mooier weer waarschijnlijk, want omdat de gitaar altijd boeten staan hier, had toch wat stemmingsproblemen en dat wie nou echt wel oplost. Dus, De wie is continu aan het stemmen, dat wel. Ja, maar klonk het ook vals? Nee, voor mij net. Maar ja, ik bedoel, ik werk net zo volle verstand van die. Ik klonk ook goed. Nou, hoe ben je er al verdeeld? Dooskrus de teksten, Johannes en Wouter de muziek? Bij de meeste noemen ze wel. Het komt heel enkel voor dat Johannes al een melodie had van een bekende bluesjongen of zo, bij Robert Johnson of Johnny Lee Hooker. En het komt echt nog wel eens voor dat ik een tekst schreeuw en die dan ik zelf op muziek zet. Maar over het algemeen is het dat hij de tekst schreeuwt en ik de muziek. Je hebt ook kort in het leven roen in Grace als student? Ja, dat klopt. Ik zit al een jaar of 2 in Grace en toen kwam Wouter. En toen weer ik alleen nog maar passief bluesleer hebben. En Wouter zelf actief, tenminste dat wie een muzikant in het en in Murg en Bonken mag zien te Fries zeggen, want we praten maar Fries, dus dan mag het even goed om die woorden denken. Maar in elk geval, van het een kwam het oor. Wie ooit nog met mijn neef begon, Joop Avonturier, maar Joop hier wat podium eens, dus dat is net woorden met Joop. En dan ben ik zwaan terug in en dan doen we nog eens een hier of 10, dus het 10 hier, dus net alleen een hype op had lusteren, maar wie dit hier ook, dus nou, dus de kwarte cursus Friese Blues, die dus correct een treken die doen had. Ik dacht even dat het KFFB vier, maar het weer is KKFB. Ja, de kwarte cursus Friese Blues. Nou, we hebben er een van genieten. Kent die dat ik op het bandje? Nee, wel een aantal nummers, maar het bandje is alweer als een jaar oud. Wanneer komt de CD, Wouter? Als we de bandjes verkocht hebben. En hoeveel moeten er nog verkocht werden? En dat is een geheim. Nou, ik denk dat wij als wij een 4-tal optredens hebben en de meeste keertjes en wij vertellen dat we ze hebben, dat we dan een heel eind op streek binnen. Het is meer laksigheid aan uw kant dat we ze net verkeepje. Je bent al het zien hier aan de gang. Heb ik een goede PR daarachter? Nee. Nee, het is heel kwaad zijn. We hadden nog nooit wat om hier een optreden te krijgen. Mensen bellen ons altijd, zo van wil je hem spelen bij ons. Nou, dan had het ook in, dan komen we nog eens dan komen we net om correct op de beide kennen. Maar ja, we hadden wel verder, we zijn met beiden. Dus we kennen gauwers. Alleen dan zit Wouter wel in een periodeband, dus dat jouwt wel eens wat moeilijkheden wat die dan gaat. Als een van ons al een optreden had. Maar nee, PR, we hebben geen manager of zo achter ons, dat doe ik. Voor de grootste part, maar dat stelt eigenlijk ook niks voor. Doet je hem op de eerste iPop-CD kwam heen, doet daarna ik een soort omvraag voor optredens krijgen? Mijn onling van de CD? Nee, net samen, moet ik eerlijk zeggen. Want we zien door al wat in het circuit. We krijgen hier nog aardig wat optredens. En ik wil ook dat er een wat minder recensie, want dat is een nummer wat wij op reserve opnamen is er opkwam. En dat wie eigenlijk een nummer wat uit een cabaret kwam, wat wij ook eens dienen hadden. En dat is nogal toch verschillende mensen verkeerd interpreteerd als een beetje racistisch en dat soort dingen. En door binnen wat minder recensies benamen in de
ik ga niet in de hier, want dat is eigenlijk alweer de Friesk en Vrij. Nou, er zijn ook goede mensen bij de Friesk en Vrij, maar doen we er dus oors. Die hadden net zo goed als kunnen en dus hebben we er echt net zo'n soort reacties op gekregen. Dat wie het noemen grenses, wat mensen misschien wel kennen en wat toch echt bedoeld is als een satirisch noemer en wat wij net oors interpreteren kunnen, maar orenmeesken wel, en dat zit hun natuurlijk vrij en dan moet ze us met name net nimmer, want we spelen dat noemen walrus. Zeker dat om vregen wordt. Maar jullie hebben uiteindelijk toch wel een hele binding met grenzen en met grens. Dus toch wel. Jaren, dus ja, maar goed, het is ook lekker vrij daar. Ik bedoel, als Fries kun je daar prima rijden. En de grenzers kunnen wel hoe dat noemen. Ik ben meer de Friesen die er hun bedenkingen nog aan. Maar ja, Friesen nou wel meer bedenkingen. Nou, dat zou ik maar net doen hebben. Dit is een programma en ik praat maar Fries, dus dan ben ik Friesen die er naar jaren, dus daar kun je beter net op praten dan, hè? Nou, nee, dat is ook heel hier op weg. Ik ga wel eens bij zo'n bedenking geweest en we hadden echt nog wel een spelen wat leeuwen. Dus wij zijn minder op een letter, denk ik, dan gewoon oren, wil ik het zo zeggen. Wij hadden dat noemen, dat ene noemen wat dan verkeerd vallen is. Hebben we gewoon uit maar een beetje humor schreeuwen. En als het net zo interpreteerd werd, ja, dan is het een heel min nummer. Maar als mensen geen humor hadden, dan moet ze net naar uw stak komen.